Ik sta hier met Patrick. Patrick, ja, net gelijk gespeeld tegen Eindhoven. Tegen de Graafschap misschien nog net te veel gekregen. Hier toch wel te weinig, denk ik, hè? Ja, zeker te weinig. Als je ziet hoe we beginnen, hadden we eigenlijk al na 25 minuten zeker met 2-0 voor moeten staan. En in de tweede helft hadden we ook weer 2 kunnen scoren. Ik dan, maar dat doen we. Laten we het liggen en scoren hun. De gelijk maken gelijk naar rust. Dan zakt het een momentje in. En de laatste 10 minuten pakken we het weer op. Maar hebben we net elke keer de pech, komen we steeds net niet overal. Ja, ik wil zeggen, jullie waren flink aan het jagen. Het was bijna gewoon tik de keeper aan. Ja, jullie waren echt flink druk aan het zetten. Ja, dat was het, het spel, hoe het, de speltactiek, hoe we het hadden afgesproken woensdag en donderdag. En het is goed uitgekomen, maar 2 keer een kans voor mij daardoor, doordat wij goed druk zetten. En jammer genoeg maak ik het niet af, maar ik denk dat we wel goed hebben uitgevoerd. Ja, voor de neutrale toeschouwer misschien een leukere wedstrijd. Maar ja, Eindhoven zette niet echt druk. Jullie gaven weinig weg achterin. Ja, je weet hoe Eindhoven speelt. Eindhoven is heel geduldig. En liever eindigt het bij 0-0 en dan hebben ze 90% de bal. Dan dat het 0-1 of 1-1 is en dat ze niet de bal hebben. Dus ik denk dat hun heel erg tevreden zijn. Dat ze met de geknepen billen op het veld stonden. Ja, volgende week Dordrecht. Ja, zullen we even zeggen, niet zo belangrijk. Over 2 weken zijn jullie er klaar voor? Ja, we zijn er klaar voor volgende week. Kijken natuurlijk week na week. En volgende week Dordrecht. En die week daarop weten we allemaal welke wedstrijd dat is. Ja, dus extra motivatie in de groep. Wordt er al over gesproken? Ja, we kijken gewoon allemaal van week na week. Dus iedereen praat dan gewoon over Dordrecht. Tuurlijk leeft de MVV, maar we moeten gewoon even met beide benen op de grond blijven. Zeker na de teleurstelling van vandaag, even morgen verwerken. En dan pakken we het volgende week gewoon weer op.